Op het privéterrein van een bistendokter in Friesland binnen een karkas, losse bonken en 24 verwaarloosde bisten voen. Handhavers hadden bisten in beslagnamen en oerbracht naar veilige adressen. De politie had een melding binnengekregen dat het met de gezelschapsdieren die deze mevrouw hield niet zo heel erg goed zou gaan. Nou, dat was nogal een understatement, want wij hebben zowel in de woning als in de schuur verwaarloosde honden, verwaarloosde katten en een konijn aangetroffen. En daar was het allemaal niet zo best mee. Er wie kind drinkwetter voor de bisten. Een van de hoen wie een memmehoen, die nog 4 pups hier. Gewoon van de bisten hien hier dat tieren versmargen wie en in het tier ziet. Boppen dat ziet een peerhoen opsletten in een hal en bijkamer die bot versmargen wie en dat ventilatie ontbruts. Er hong een penetrante ammoniaklucht, meldt de inspectie. Dit is nog erger dan pepperspray, zei een politieman die in een rond te wien. Nou, de dieren die zijn in beslag genomen. Dat hebben we gedaan in opdracht van de officier van justitie, dus van het Openbaar Ministerie. Die gaat dadelijk besluiten wat er met de dieren gaat gebeuren. En de officier die gaat ook bepalen wat voor straf hij nou eigenlijk gepast vindt voor deze mevrouw.